Er wordt vaak gezegd dat tornado's in Nederland niet mogelijk zijn, maar dat was op 25 juni 1967 toch echt anders. Die dag trokken vanuit Frankrijk een grote supercel over Nederland. Er werden hagelstenen van 6 tot 8 centimeter aangetroffen op verschillende plekken. In Kaam en Tricht zorgde deze supercel voor een windhoos die vergelijkbaar is met de sterke Amerikaanse tornado's. Later die middag werd een woonwijk in Tricht zwaar beschadigd en raakten mensen in een aantal hectische minuten al hun bezittingen kwijt. Het geluid van de tornado werd door de mensen omschreven als een straaljager die laag overkwam vliegen. Uiteindelijk raakten 32 mensen gewond en overleefden 7 mensen de windhoos niet.